je wel verstaan. Oh, lach je erbij. Niet veel. Die klaar. Joh, hij is niet goed, tokkie. Kijk eens aan. Het was smaak. Hij dacht, kom maar niet, ik ga niet aan de baan. Oh, wat een pakje. Ja. Kijk hier zo, dan schreef wat op Julie brengen in mijn oorsprong. Ik ga nog stil. De oorsprong, dat is allemaal in de voorkamer. Dan gaan jullie nog niet nog aan. Jos, wat ga ik dit doen? Dan doe ik maar geen helemaal. Dili, siya song van hulle na rin. Matigayon sa... Nee. Gusto namin tayo. Wow. Hier, niet meer voor ons nog achter met verroet. Alleen die man kan en dan moet zo. Alleen die man kan verroet uit. Ja, dat was waar. Ik slaap op de couch. Maar ik weet dat het ja, ik weet dat het nog in die huis is nog lemon verroet. Ah, lasi ano Ivan pa, wow. Nandun naman kasi picture. Pai. Titipat wow. Daw sila pa wow. Basta dagat sa pasig base. Mario, ali drum. Basta sali sa dai kakan song. Ay, kada fiskara. Lahat lang mo na. Is het een Mariko? Oh, ik ken hem. Sa pizza,